Een hele goeie joen en welkom bij weer een nieuwe aflevering van Clipcar Plus. Ik ben joen in the middle of nowhere. Ik heb eigenlijk eerlijk zijn net echt een idee waar ik nou echt ben. Ik weet alleen nog dat Lelystad daar lijkt, Almere daar en de Isomar aan die kant. Ik zeg het net, want het is hier stikdonker. Ik weet alleen nog dat de Frieske band Daily Bread op deze locatie zijn nieuwe clipopname had. En ik kan me voorstellen dat dat behoorlijk heftig weer, want het is nou +5 en doet zij het opname weer -5. En ik vind het nou al koud. En we praten natuurlijk even over de toekomst van deze band. En we doen nog volle meer in Clipcar Plus. Douwe Talma gaat naar Flux voor een chocoladetest. Ik ga naar China met Sietse Pruksma. Maar ik kies eerst naar de eerste clip van Van Joen. En die komt van de Fries Grazerformage Flux. Maar het noemer Chocola. Ik zit te janken, het zal wel weer over jou gaan. Of over iets onbenulligs, zoals stomme conciërges. Ik stap op de fiets en sprint gelijk naar de videotheek om de hoek. Want die is open tot heel erg laat. Ik koop chocola, heel veel chocola. Ik prop het naar binnen, zo snel als ik kan. Daar word je misselijk van, zoals wanneer je het bloed proeft van een vrouw die vermoord is. Dat leer je al vroeg. En ik vraag me af hoe het zo warm kan zijn vandaag. En ik vraag me af wat ik nu moet doen vandaag. Wow, Mijn ogen spelen een regenbui na en mijn armen zaten houtjes, strandje ter spil. Het is toch apart, soms heb je veel lieve vrienden en dan weer helemaal geen, omdat ze allemaal stom zijn. En ik vraag me af hoe het zo warm kan zijn vandaag. En ik vraag me af wat ik nu moet doen vandaag. Ik weet net hoe het met die zit, maar ik zelfs ben slucht op chocola. En ik ben ook heel benieuwd dat de man en vrouw van Flux dat ek binnen. En wat weten ze eigenlijk van chocola? Douwe Talma die wie er ik wel nieuwsgierig naar en zocht de deur op. Hey, Douwe van Clipcar. Leuk, kom verder. Het ligt even bij hoor, het is hier een beetje donker. Ik zit te janken. Ik ben Irene van Flux. Wiersma, dat is volgens mij wel Friesachtig.
Ik ben 26 en ik kom uit Groningen. Daar woon ik al 26 jaar. Ik heb op de Academie voor Popcultuur gezeten. Daar heb ik 4,5 jaar gestudeerd. Dus ik kom regelmatig in Friesland. Viel die dan ook een beetje Fries? Ja, moet ik maar even ja zeggen nu, hè? Ja, we speelden sowieso heel erg met het idee om een videoclip te gaan maken. Irene die was al een tijdje aan het tekenen, is bezig met tekeningetjes. En toen dachten we van nou, is het niet leuk om een animatieclip te gaan maken bij het nummer Chocola? Heel veel chocola. Ik prop het naar binnen. We hadden heel snel al een bewegend iets, een heel kort stukje wat bewogen. En dat ging eigenlijk best wel snel. Dus we dachten van nou oké, dan gaan we gewoon een hele videoclip maken. Dus daar zijn we volgens mij bijna een jaar mee bezig geweest om die videoclip te maken. Hier, kijk hoeveel. Ik wil hier, kijk, hoeveel. Kijk, zoveel. Het begon als een elektronische band eigenlijk, met heel veel synthesizers en allemaal studiegenootjes van mij van school speelden daarin. En langzamerhand zijn we steeds meer gaan spelen met echte instrumenten. En nu zijn we een band, gewoon met drums, bas, gitaar, toetsen. En ik vraag me af. Ik was op de middelbare school inderdaad al heel veel muziek aan het maken, maar ook aan het tekenen. En ik hield ook wel van theater. Dus ik wist eigenlijk na de middelbare school absoluut niet wat ik moest gaan doen. En toen hoorde ik van de Academie voor Popcultuur. En wat ik daar ook vooral van las is dat het heel breed was. Dus dat het en vormgeving was en muziek. En allemaal leuke dingen. Dus ik dacht, nou, als ik dan gewoon daarheen ga, dan hoef ik niks te kiezen. Dan kan ik gewoon alles blijven doen. Maar het is wel, muziek was wel gewoon nummer 1. En dat is altijd nog steeds wel zo. Pluimgewichten, de debuutplaat van Flux, komt op hetzelfde label uit als dat van Spinvis. En daar wordt ze echt wel eens mee vergeleken. Ik zie dat zelf niet zo. Of het is toch best wel verschillend. Ik denk ook wel dat het alleen al een verschil is dat ik een vrouw ben en hij niet. Flux had dan wel een leuke plaat door chocolade. Maar kom eens even terug de Clipcar Plus chocoladetest. Hoeveel vingers steek ik op? 4? Ja. Echt? En dan mag Jim zeggen welke soort chocola het is. Ben je er klaar voor? Ja, helemaal. Trom maar. Melk. Ja. Oh. Puur, ja. Wit met hazelnoot. Melk met hazelnoot. Melk, ja. Ten oude liek het Corneel te vol de kenner te wijzen op chocoladegebied. Wilst Irene de tekst kleuren had van chocola. Butterscotch. Ja, butterscotch. Truffel? Koekjesreep. Dit! Ja, Corneel is de winnaar van deze wedstrijd. De Haagse kreeg al even schenken, de maalje van Daily Bread. Ze ronden al even terug het beeld. En nu steen ik bij ze aan de dik ergens tussen Lelystad en Almere. Dat band Kwadlien een deel van de videoclip opnam had van de nieuwe single. Maar ik mis al hier heren. Waar is Kim? Ja, Kim is in Amsterdam en ze kon niet komen, want dat is niet erg makkelijk om hier te komen vanuit het openbaar vervoer. Dus, ja. Ja, maar het is hier wel een beetje de middle of nowhere, hè Adse? Ja, dit is echt het uiterste puntje van Flevoland. Dit. Ja. Je mag hier een clipopname. Ongeveer een paar weken geleden doet het hier meer 4 weer roertkort. Waarom hier? Nou ja, de peren of Wiekelien weer echt super mooi ijs op het IJsselmeer. En het begon al wat te kreken, dus iedereen verklaarde is wel voor gek, maar Ja, maar dat is weer wel wat gevaarlijk, leuk hè? ja, het weer echt levensgevaarlijk, maar we hebben echt hele mooie plaatjes zitten. Ja. En het is net de enigste locatie van de clip, want ik begreep dat je wel iets van 8 shoots had. Ja, we hebben door heel Nederland eigenlijk een beetje, nou niet heel Nederland, ongeveer half Nederland, hebben we op allemaal verschillende plekken en op verschillende jaargetijden hebben we shoots gedaan en om heel breed een heel brede clip te krijgen. En je hebt heeg ambities, hè? Want de makker van de clip die had bij een orenclip van hem iets van 6 miljoen views gewoon op YouTube. Ja, dat was met Dope D.O.D. Een hele goede clip trouwens, iedereen even checken. En
ja, daar heeft hij heel goed mee gescoord. En we hopen natuurlijk dat wij er ook goed mee scoren. Wat voor noemer wordt het? Ja, het is echt heel zoals Daily Bread wie in het begin, maar het is volle grutter en kijk wat langzamer aan het wier, kijk wat minder punk. Maar ik denk wel dat het echt voor een heel grut publiek echt heel vet is. Wat is het grootste verschil met de sound van Twatrij, Jelien en No? Het grootste verschil is denk ik wel dat het veel elektronischer is geworden. De meer jaren 80. Het was echt best wel rauw en echt. En het is nu ook wel echt sowieso. Maar het is meer... De sound is wat slikker geworden eigenlijk. Het is groter geworden. Het is een vollere sound. Het nog meer, er zit meer in. Het is interessanter geworden. Maar we kregen nog een liedje preview via de mail van de nieuwe clip. Ja, het is zo mooi weer zoals de nieuwe clip van Daily Bread tak een week klaar is. Want dan kunnen we hem nog meenemen voor de laatste aflevering van Clipcar Plus. Want dat is volgende week alweer. Maar goed, is hij net klaar, dan pakken we hem een volgende keer weer mij in Clipcar Plus. We zullen het hebben over de volgende videoclip van Van de Jong. Die komt van de band Stilton. En zanger is Menno Bakker. En die is weer bekend van de band Kobus gaat naar Appelscha. Misschien kist het nog wel. Nou, deze Menno Bakker die koert net litten om weer een nieuwe band te beginnen. En die had correct een nieuwe EP uit, Won't Make Noise. En daarvan is dit de eerste single, Love Will Find Its Way. A lady for all seasons. Love will find its way. A man for inner reasons. Love will find its way. Through the icy lowlands. Love will find its way. Across the briny waters. Love will find its way. Love will find its way. I would like to tell you this today. Supreme thoughts and sacred words, love will find its way. On deserted, straight and winding roads, love will find its way. In patience, prudence, strength and faith, love will seek its way. Yes, in the end, my honest friend, love will find its way. Love will find its way. I'm glad to tell you this today. Love will find its way. I'm glad to tell you this today.
prudence, strength and faith, love will seek its way. Yes, in the end, my honest friend, love will find its way. Love will find its way. I'm glad to tell you this today. Love will find its way. I'm glad to tell you this today. Love will find its way. I'm glad to tell you this today. Love will find its way. I'm glad to tell you this today. For all seasons, love will find its way. A man for inner reasons, love will find its way. Muzikant Sietse Pruksma van Weidem, die wie vliende week hielendal in China om daar maar eerst 10 minuten te spelen. Ja, je kunt je haast net voorstellen voor 10 minuten even naar China te vliegen. De aanleiding wie het volgende. Hij wie vregen om op een benefietjong te spelen ter bescherming van een aantal bissen en wij winnen erbij. Sietse Pruksma vertrekt de vorige week om 4 uur met het vliegtuig naar Shanghai. In die zin is het gekkenwerk, zo van dat je voor 10 minuten die kant uit gaat. Van daaruit oerstappen en nog 3 uur naar het zuiden. Naar het tropische eiland Sanya. Daar is een luxe jong met rijke Chinezen en bekenden die het yield op het kleed brengen moeten voor het Wereld Natuurfonds. Een vriend hier heb wie ik een congres en daar heb ik toen spelen. En nou, toen hebben ze me eigenlijk nooit dat congres, hij ze toen al gelijk zijn van nou, ik wil graag waar Stierik spelers. Na het optreden werd bekend dat er €200.000 ophellen is met de kunstveiling. En na Orin Record ziet ze nog aan de praat met een kunstenaar. En dan krijgt Pruksma nog een uitnodiging om weer rond te komen. In China is dit een zeer bekende kunstenaar met een eigen groot museum. We welcome you to play in this museum. Oh, great. When? Anytime. Hij mij altijd deel komen van een optreden. En dan is het alweer tijd om te zien wat de uitslag is van de stemmerij van deze week. Nummer 3. Twarres, maar de juiste snaar. Nummer 2. Ernst Langhout en de Popkeskouwer. In een moderne brood is het kort, die sport. Nummer 1. En na deze week. Vangrail, maar ik mis je. Niemand dwingt de tijd om terug te gaan. Niemand maakt de stilte ongedaan. Ik ben ziek van de kou en de schaduw die ik in mijn armen hou, is van jou. Ik word gek van de spijt en de heimwee die mijn hart in stukken snijdt.
En dit wie helemaal weer. Kies deze week stemmen op de volgende videoclips. Stilton, My Love Will Find Its Way. Love will seek its way. Yes, in the end, my honest friend. Flux, My Chocola. Het is toch apart, soms heb je veel lieve vrienden. En Vangrail, My Ik Mis Je. Maar deze klap komt aan. En takom weekend is toch weer tijd voor de laatste aflevering van dit seizoen van Clipcar Plus. En dat wordt een hele leuke, dus ik zou zeggen, Sjen, en dan, hoi! En deze clip kregen we ook nog thuis stuurt van Jan Kobus Seuninga. Was hem langer Sjen, zucht dan tro de wieken, man die is onder mijn vreeds. Tussen 4 en 5 naar Clipcar TV. En ik nachts tussen 12 en 1. Boven het lege bed, rond de spiegel, verstilde vleugels die eens dansten in de zon.